Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We zijn op een bijzondere plek. We zijn bij de Heilige Familiecollege, de Colegio Santa Familia in Otrabanda. En dat is een van de 12 urna's van de stembureaus die dit weekend open zijn, waarbij mensen hun ondersteuningsstem kunnen uitbrengen. Dat is dus op 1 en 2 februari op 12 verschillende plaatsen van 8 uur 's ochtends tot 8 uur 's avonds. Later in de uitzending meer daarover. Eerst gaan we over naar het belangrijke nieuws. Nooit eerder zo warm als in 2024. Het valt nu een beetje mee, maar volgens het Koninklijk Nederlands Meteorologisch Instituut, KNMI, was het jaar 2024 bovengemiddeld warm voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Op Curaçao zijn maar liefst 233 hete dagen gemeten. Dat zijn dagen waarop de maximumtemperatuur boven de 32,2 graden Celsius ligt. Het vorige record stond op 198 dagen. Dus het was echt heel erg warm. Nooit eerder zo warm als in 2024. Het OM wil 600.000 gulden vorderen van La Tasca. Dat heeft de advocaat-generaal gisteren bij een onteigeningszaak gemeld. 644.000 gulden wil OM vorderen van de eigenaren van La Tasca, Michael en Nina Koense. Het gaat om een zaak die al meer dan 4 jaar loopt, de zaak Venus, waarbij beide verdachten in juli 2021 zijn veroordeeld voor mensenhandel. In het vonnis was het OM het niet eens met de beslissing van de rechter om de verdachte vrij te spreken van de aanklacht van seksuele uitbuiting. Volgens de OM werden de vrouwen in La Tasca gedwongen seksuele relaties aan te gaan en zich te prostitueren. En ze willen dus nu geld terugvorderen. Opnieuw eis van 12 jaar, meer nieuws aan de rechtbank. Zo'n Gabriello tegen hem wordt weer 12 jaar gevangenisstraf geëist in hoger beroep. En Gabriello is de zoon van moeder Ivoleen en zij is veroordeeld voor de moord op haar man Henk Domitilla. Die is in 2023 vermoord. Moeder kreeg 15 jaar gevangenisstraf. Zoon kreeg 12 jaar, terwijl er 6 jaar was geëist. En in hoger beroep heeft het Openbaar Ministerie weer 12 jaar geëist. Vanwege de gruwelijke rol die hij speelde bij het wegmaken van het lijk. De moeder heeft haar partner vermoord. De zoon heeft meegeholpen het weg te brengen. En dat was onder meer op Playa Canoa. Volgens Kirigori moet het loonbelasting en OB worden geëlimineerd. Dat zegt de partij PAR, die wil het belastingssysteem omgooien. Een van de speerpunten van de gele partij. Volgens hen wordt nu te veel belasting betaald door een te kleine groep mensen. Dus te veel druk op te weinig schouders. En daarom komt hij met het voorstel om loonbelasting te elimineren en ook OB. De belastingdruk op Curaçao in vergelijking met omliggende landen is veel te hoog, aldus de PAR. En Kranchi ook in het weekend open. Ik had het al net er al over. Ondersteuningsverkiezingen die zijn op zaterdag 1 en zondag 2 februari. Mensen die geen cedula hebben of de cedula is verlopen, maar in ieder geval die opnieuw een cedula willen aanvragen, die kunnen daarvoor terecht bij Kranchi. Die gaat namelijk extra lang open op zaterdag en zondag van 8 uur 's ochtends tot 7:30 's avonds. En dan het Chinese gemeenschap, die heeft nieuwjaar gevierd. Er is pas een nieuw jaar begonnen, maar er is ook een lentefestival of lentefeest, waarbij wordt stilgestaan bij de nieuwe teken van het jaar. Dat gebeurt van de eerste tot ergens tussen de eerste en de 15e dag van de eerste maand. Heeft met de stand van de maand te maken. Maar in ieder geval heeft de Chinese gemeenschap op Curaçao stilgestaan dat we nu in het jaar van de slang zitten. Dat gebeurde tijdens een bijeenkomst op het Brionplein. En het was een belangrijke ceremonie, een belangrijk feest voor de Chinese gemeenschap. Waar ook veel mensen bij aanwezig. Nog meer nieuws over de Chinese gemeenschap, want Curaçao krijgt nu echt daadwerkelijk een Chinatown. De Curaçao Chinatown die wordt opgericht in Groot Kwartier, schuin tegenover Goisco, tegenover het belastingkantoor om het maar zo te zeggen. Daar zijn de werkzaamheden deze week begonnen met appartementen, winkels, sportfaciliteiten. Een Chinese wijk in Groot Kwartier met goede banden met de omgeving, dat is de bedoeling. En wij gaan even over naar een break.
We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Zoals gezegd, op zaterdag 1 en zondag 2 februari kunnen mensen hun stem uitbrengen voor een ondersteuningsstem. Het gaat om pre-verkiezingen voor 8 partijen die nu nog niet vertegenwoordigd zijn in de Staten, maar wel mee willen doen aan de verkiezingen. Daarvoor hebben ze minimaal 848 ondersteuningsstemmen nodig. Hoe dat precies in zijn werk zit, daarover praten we met Cheryl Loziabar. En op de achtergrond ziet u een van de 12 stembureaus die zaterdag en zondag geopend zijn om uw stem uit te brengen als u een van de 8 partijen wil ondersteunen. Maar kijk eerst naar het interview met Cheryl Loziabar van de Electorale Raad, Consejo Supremo Electoral. Ja, dus 1 en 2 februari hebben we de ondersteuningsdagen. En tijdens deze 2 dagen moeten partijen die op dit moment geen zetel hebben in de Staten een ondersteuning krijgen. En dan hebben ze dan eigenlijk een minimum van 848 stemmen nodig. Ja. Dus dat gebeurt tijdens deze 2 dagen op zaterdag 1 en op zondag 2 februari van 8 tot 8. Dat kan bij 12 stembureaus. En die 12 stembureaus zijn dan van Bandariba tot Banderbouw, Barber, Terracora, Julianadorp, Santa Maria, Brievengat, Montagne, Bonam en even denken, in Otrabanda, ja. En dan ook nog bij de gevangenis mogen dan de gedetineerden ook. Dus er zijn 12 stembureaus die dan beschikbaar zijn. Dus als kiezer mag je bij 1 van die stembureaus. Je mag maar 1 keer stemmen. Je mag maar 1 keer stemmen. En je moet dan wel je identiteitsbewijs meenemen, zij je dan paspoort, rijbewijs of je cedula. En dan kan je dan identificeren en dan bij 1 van die stembureaus dan je ondersteuning geven aan 1 van de 8 partijen die op dit moment dus daarvoor gaan. Er zijn mensen die zeggen, ja maar ik wil meer partijen steunen, want ik wil dat er meer partijen mee gaan doen. Maar ja, die hebben gewoon weg. Nee, het proces is precies hetzelfde als stemmen, als de verkiezing zelf. Dus je mag op 1 partij stemmen en niks meer en niks minder. Als je dan 2 doet, dan is het dan ongeldig. Dus dat is alleen maar 1 partij mag je dan stemmen en alleen ook nog met een rode potlood. En daar geldt altijd allemaal hetzelfde bij, geen verhalen, gewoon in het precies, helemaal precies. Precies zoals de hele verkiezing. Dus er zijn ook dus precies dezelfde ongeldige en geldige stemmen. Dus in de gemeenschap is er nog steeds de bewoording firmamento de lista, tekenen, handtekening plaatsen. Dat is helemaal fout. Dat mag niet, dat kan niet, dat maakt het ongeldig. Dus alsjeblieft niet doen. Zet geen handtekening, want dan kan iemand dan eigenlijk, dus het probleem is, niemand mag weten wie heeft gestemd. Daar gaat het om. Dus stemmen is geheim
En dus dan moet je ook geen handtekening gaan plaatsen. En dus dat ik kan herkennen van, oh, dat is Oscar die dan een handtekening heeft geplaatst. Absoluut niet. Dus daarom is het gewoon belangrijk om te weten, dus gewoon bij de naam van de partij een rondje rood te maken. Klaar is Kees en dan heb je dan een goede stem. En 848 stemmen, ondersteuningsstemmen zijn nodig. Dat is 1% van het totaal geldig uitgebrachte stemmen van de laatste verkiezingen. Klopt, ja. Dus de laatste verkiezing hadden we van geldige stemmen 84.846 stemmen. En dus 1% daarvan, dat moet dan gekregen worden tijdens de ondersteuningsdagen. Dat is niet weinig, hè? Het is best toch wel een indrukwekkend aantal wat je moet halen. Ja, precies. Maar het gaat altijd, dus het heeft dan met de geldige stemmen van de vorige verkiezing te maken. Dus dat blijkt dus dat de vorige verkiezing heel veel mensen zijn gaan stemmen en dus ook heel veel geldige stemmen. En ja, voor de volgende verkiezing is het dan wel, want dat is dan de 1% die je dan moet hebben. En ja, het is 848, maar daar gaan de partijen voor. En dus daar hebben ze dan eigenlijk ruimte gehad om dan hun kiezers dan te zeggen van waar ze moeten voor stemmen en dat soort dingen. Dus daar we gaan het zien. En wanneer wordt bekend wat de uitslag van... Zondagavond. Zondagavond meteen al? Ja, zondagavond meteen. Dus zeg maar, dat proces is precies hetzelfde als de verkiezing. Dus zondagavond worden alle stembussen geopend en dan wordt dan geteld bij het stembureau. En dan, dan weten we meteen van hoe en wat. En dus dan hebben we dan ook, dan gaat het proces dan door. Want daarna gaan we dan over naar alle geldige lijsten. En deze lijsten gaan door naar de verkiezing. En dan weten we hoeveel partijen er meedoen aan de verkiezing. En dan gaan we weer naar de volgende stap. En de volgende stap. En de volgende stap. Gaat het goed tot nu toe? Het gaat goed. Het is heel veel werk. Maar het gaat lekker en het gaat goed. En dus dit weekend hebben we gewoon we hebben feest van onze democratie. Dat is het vooral. Dus 1 en 2 februari. Als je dan een van de partijen wil steunen, dan mag dat. En dus tussen 8 uur 's ochtends en 8 uur 's avonds. Dus dan moet je dan aanwezig zijn bij een stembureau. Dankjewel en succes. Alsjeblieft. En dan gaan we nog tot slot over naar internationaal nieuws. Want het bezoek van de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken, Marco Rubio, aan verschillende landen in Centraal-Amerika zorgt voor veel ophef. Zo hebben mensen in Panama geprotesteerd tegen zijn komst, omdat Amerika heeft laten weten dat ze het Panama-kanaal weer in eigen handen willen nemen of speciale rechten willen hebben. Allemaal zaken waarvan de Panamese bevolking die op de straat protesteerde zei, daar willen we niet aan meewerken. Maar er zijn ook problemen in Colombia, waarbij Amerika en Colombia hebben geclashed over het nieuwe terugzettingsbeleid van Trump. En in Mexico, waarbij er ruzie is over de importtarieven. Dus het wordt een belangrijke, maar vooral ook spannende reis van Marco Rubio. Dadelijk naar het Centraal-Amerikaanse deel van de grote Amerika's, om het maar zo te zeggen. En we zullen zien wat dat allemaal teweeg brengt. We houden het voor u in de gaten, zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. En we blijven dat doen en we hopen dat u ook blijft kijken. Tot ziens, het allerbeste. Dag.